Nou, zelf ben ik Katrine van Klaveren. En ik heb samen met Joost Pilkerhout dit concept uitgedacht. En de grondlaag gemaakt, zeg maar, waarop iedereen iets doet. En je ziet hier een heel bijzonder landschap. Dat is helemaal gemaakt met producten van linoleum. En met producten die zijn gebruikt als grondstoffen voor linoleum. En het is helemaal gedaan door 10 kunstenaars. Het is een gesamtkunstwerk geworden. 10 kunstenaars van Tengel. Ter gelegenheid van Midzomerzaan 2011. Je ziet hartstikke gekke dingen zoals gutsen voor grote mensen, noem het maar. Dan heeft de kunstenaar met een reuzenguts iets gedaan. En die heeft hij zodanig gegutst dat het op zich al een kunstwerk is. Dus die hoeven niet dan worden afgedrukt. Het lijkt wel fluweel. Of je ziet een landschap waar uit een soort fossielen komen, waar in harsweer zit. Je ziet een mannetje met, of een vrouwtje liever gezegd, met wortels in de lijnolie. Het linoleum wordt van lijnolie onder andere gemaakt. En je ziet helemaal daar zo, zie je allemaal takken. Misschien kan je dat zien. Die zijn gemaakt door Stella Burggraaf trouwens. Met topping, dat is de laag die op het glas gaat als je linoleum maakt. Ja. Dan hebben we Willem Moeselaar. Die heeft prachtige broedplaatsen gemaakt voor geheimzinnige wezens. Gemaakt van hars. Het lijkt wel kristal. En Eduard Arsenam, die heeft een soort lampen ontwikkeld. Misschien worden ze wel in productie genomen. Dit is van Ingrid Roos. Dit is helemaal achteraan, zie je die. Misschien weet ik niet of daar nog een blik op kan worden geworpen. Maar het zijn hele grote bladeren. En die zijn ook gemaakt van een nieuw type linoleum. Het lijkt wel een beetje op plant. Dus dat is hartstikke mooi. En ik kan wel zeggen dat het voor ons echt een uitdaging was. Want linoleum is best wel moeilijk om te verwerken. En we hebben voor de verandering niet gedacht aan linoleumsneders. Wat normaal is. Maar juist op een hele andere manier gewerkt met dit spul.